tijdje geleden kreeg ik troebel zicht op mijn oog. Dus bleek dat ik toen een cataract had. Ik ben naar de oogspecialist geweest. Die heeft mij dat alles onderzocht, uitgelegd dat ik moest geopereerd worden, een nieuwe lens krijgen, wat eigenlijk een doodgewone, simpele routineoperatie is. Tijdens die operatie is er blijkbaar iets misgelopen, waardoor ik nadien een heel zware complicatie gekregen heb. Ik ben toen weer bij de specialist geweest. Die heeft mij direct laten opnemen. Na de operatie kreeg ik natuurlijk de rekening gepresenteerd. Dat moest natuurlijk allemaal betaald worden. De eerste factuur was 250 euro. Dat was gewoon de standaardprijs voor de cataractoperatie. Maar de tweede factuur ging hem over iets meer dan 3000 euro dat ik moest opleggen. Ik dacht, dat is geen probleem. Ik heb een hospitalisatieverzekering. Dus ik zei, ja, die gaan dat wel betalen. Ik stuur dat op naar de maatschappij. Ik kreeg nadien het antwoord, ja meneer, spijt ons, maar we kunnen dat u niet tegemoetkomen daarin. Bleek dat mijn vorige werkgever, de bouwsector, mij een hospitalisatieverzekering aangeboden had, waardoor mijn persoonlijk dossier op hold gezet geweest is. Ik dacht, allee, moet ik dat nu echt zelf betalen? Dat is toch te gek voor woorden. Ik ben al 19 jaar klant en dan lappen ze mij zoiets. En dan was mijn laatste optie, testaankoop. Ik had ergens gehoord dat die mensen ook een juridische dienst hebben. Ik ga toch proberen die mensen aanschrijven, kijken of dat zij iets kunnen doen. Wat heb ik nog te verliezen? Niks, hè. Frank contacteerde ons bij Restaankoop met de vraag of wij konden bekijken of er ook bemiddeld kon worden. Nu, hij zei zelf dat er een vergetelheid aan de basis lag, dus hij had er weinig hoop op dat de verzekeringsmaatschappij akkoord zou gaan om zijn situatie te herbekijken. Het was belangrijk voor ons dus om sterke argumenten naar voren te leggen, dus we hebben een heel duidelijke brief opgesteld naar de verzekeringsmaatschappij waarin we vriendelijk vroegen om zijn situatie te herevalueren. En 2-3 weken nadien kreeg ik van de maatschappij een heel beleefde brief van meneer De Baren. Wij hebben met heel veel interesse de argumenten van testaankoop gelezen en dat doorgenomen en uw zaak nog eens bekeken. En we zijn akkoord gegaan om toch de terugbetaling te laten doorgaan. Dat was super nieuws, hè, man. Ongelooflijk. Het belangrijkste element om dit dossier te doen slagen is eigenlijk de goodwill geweest van de verzekeringsmaatschappij. Maar die kwam er natuurlijk enkel pas nadat wij sterke argumenten hadden voorgelegd en waarmee dat we het ook hebben aangetoond dat Frank steeds te goeder trouw heeft gehandeld en dat het hier enkel en alleen maar om een vergetelheid ging. Eigenlijk kon ik het nog altijd niet echt geloven, maar een paar weken nadien stond het geld wel op mijn rekening. Dus Testaankoop heeft dat toch voor elkaar gekregen. Dus voor mij was dat een euforie op dat moment. Dankzij Testaankoop hoeven mensen zich niet al te snel zorgen te maken. Eén mail of telefoontje van ons kan wonderen doen in een complexe zaak.